Wat is daar aan de hand? Nou ja, wat is er aan de hand? Wat is er al jaren aan de hand, zou je bijna zeggen. Ehm, we zien al jaren dat de volumes teruglopen en dat het eigenlijk financieel gezien niet haalbaar meer is. We hebben het idee dat het leeggetrokken wordt. En ze blijven ontkennen dat we dicht gaan, maar we krijgen allerhand signalen dat ze wel bezig zijn met een sluiting. Er zijn vandaag alweer mensen geweest van een veilingsite om apparatuur op te kopen. Er worden boringen verricht aan de grond. Er is al een nieuwe koper voor de grond. Dus om dan te stellen dat het niet verkocht wordt of dat het niet gaat sluiten, ja, dat is dus niet waar, laten we het zo maar zeggen. We weten dat we gaan sluiten, maar we weten niet wanneer. Men wil dat niet vertellen tot op heden. De directie zegt tegen andere media, ja, we blijven voorlopig open en de mensen hoeven zich nergens zorgen om te maken. Maar u zegt, dat klopt niet, dat verhaal. Nee, dat verhaal dat klopt inderdaad niet. Die woordvoerder die dat verteld heeft, die heeft de week daarvoor bij ons aan tafel gezeten om de eerste stap voor een sociaal plan te doen vanwege de sluiting. En nu is het tijd dus om te sluiten. Het lijkt meer een principe kwestie en een politieke kwestie dan dat het noodzaak is. We hebben voor volgende week, de 17e, hebben we weer een actie opstaan. En dat zal dan gaan we de hele fabriek stopleggen. Ja, hoe is het met de sfeer binnen, met die mensen die zich zorgen maken om een baan? Die is behoorlijk grimmig. Ze behandelen ons ook op een manier wat niet juist is. Ik bedoel, dat het gaat sluiten, oké. Maar behandel de mensen dan fatsoenlijk en zorg dat we een goed sociaal plan krijgen. En dan kunnen we verder, kunnen we de punt erachter zetten en dan kunnen we verder met onze toekomst.